Het RTV Arnhem jaaroverzicht. Welkom bij het RTV Arnhems nieuwjaarsoverzicht van 2018. We blikken terug op de maanden september en oktober, waarin we levensechte dinosaurussen hebben gezien, Meereden met de Blauwe Tomaat en er in Klingelbeek Duitse loopgraven zijn gevonden. Niet alleen maar giraffen en olifanten deze maand in de dierentuin, maar ook levensgrote dino's, zoals deze grote vriend achter mij. We vroegen Bas Lukkenaar van de dierentuin wat er precies aan de hand is deze maand. Nou, vanaf aanstaande zaterdag 29 september tot en met zondag 28 oktober, dus inderdaad een maand lang, heb je meer dan 50 levensgrote dinosaurussen hier overal in het park staan. En dan kunnen mensen dus komen kijken. Nou, ze brullen, ze bewegen en sommige zijn verbazingwekkend levensecht. Af en toe schrik je echt even van wow, hij maakt echt geluid. En precies dat willen we, ja, die beleving willen we heel graag laten zien. En krijgen mensen ook informatie erbij over de dino die we dan zien staan? Ja, we hebben meer dan 50 dino's staan. En bij veruit de meeste dieren zetten we straks een informatiebord. Wanneer die leefde, hoe groot die werd, wat die at. Nou, dat soort dingetjes allemaal. Dus je krijgt inderdaad heel veel informatie bij. En verder hebben we het ook helemaal aangekleed zodat het bij ons park past. Het wordt overal netjes weggewerkt. Dat ze tussen de bossen staan. Dat je ook een beetje op een avontuurlijke tocht gaat. En natuurlijk hebben we ook allerlei dino-producten erbij die je kunt kopen eventueel. Dus het wordt echt een compleet evenement. Afgelopen zaterdag werd het cultureel seizoen geopend met Voorspel 2018. Tijdens het evenement waren er optredens van onder meer cabaretier Vincent Bijlo en het Nederlands Blazers Ensemble. U bent voor de tweede keer bij de opening van het cultureel seizoen in Arnhem. Ja. Heeft u specifiek iets met Arnhem? Ik vind het een ongelooflijk leuke stad altijd en ik kom er gewoon heel erg graag. En ik was op mijn tiende denk ik voor het eerst in Arnhem en ik vond gelijk een heel ander soort stad dan alle andere steden in Nederland. Dus ik ben er heel graag. Ik heb ook veel contact met Roel Koppelmans, dat is de directeur van het Posttheater, die mijn voorstelling ook regisseert. En ik vind het altijd leuk om hier te zijn. We zijn hier 2 weken geleden nog geweest, het hele Gelderse Huis bekeken. Het heeft net een architectuurprijs gewonnen. En hier natuurlijk ook, dat Muses is natuurlijk heel mooi geworden, de nieuwe. En ik mag straks ook even in de parkzaal spelen. Ja, ik vind het stoer. Vandaag is de opening van het cultureel seizoen in Arnhem. U bent directeur van Muses Sacrum in de stad Schouwburg. Wat kunnen we allemaal verwachten vandaag? Nou, dat is een hele korte vraag. Het antwoord is te uitgebreid om dat te vertellen. Maar het is in ieder geval wel zo dat Muses is helemaal klaar. De programmering is helemaal klaar. Het programma is breder dan ooit. We gaan meer dan ooit doen dit komend seizoen. Daar zijn we ontzettend blij mee. We zijn er klaar voor. Dit is het eerste volledige seizoen dat we de beide zalen volledig klaar hebben. En we zullen ook heel gericht kijken wat we in welke zalen doen qua programmering. En omdat het gaat van popmuziek, house tot klassieke muziek. We staan hier op landgoed Klingelbeek, voor het huis Klingelbeek achter mij. En we zijn hier bezig met een archeologisch onderzoek dat de komende 5 weken in beslag gaat nemen. En we staan hier nu op de locatie waar we zojuist eigenlijk een loopgraaf uit de Tweede Wereldoorlog hebben gevonden. Wat doen jullie hier precies? Hier worden nieuwe appartementen ontwikkeld. En precies op de plaats waar verstoord gaat worden, onderzoeken wij de bodem of er archeologie in zit. En wij wisten dat hier al archeologische waarden in de grond zouden zitten. We wisten ook al dat hier een loopgraaf te verwachten was. Want we hebben natuurlijk de luchtfoto's uit de Tweede Wereldoorlog bestudeerd. Maar als je hem dan ook daadwerkelijk aantreft terwijl de vliegtuigen ter herdenking van Market Garden over je hoofd vliegen, is dat toch wel een heel bijzonder moment. In de loopgraaf vinden we dus resten van dingen die gebruikt zijn. Dus etensblikken, maar ook een pootje van een bril. Dus misschien van een Duitse soldaat die hier gezeten heeft. Ook een servies. De servies waarschijnlijk gewoon uit het huis. Er staat niks, geen adelaar op of wat ook. Hè. Daar zitten mensen vaak naar op zoek. Maar die dus niet specifiek Duits. Het is zelfs in België gefabriceerd. Dus waarschijnlijk heeft het gewoon in het landhuis zelf gezeten. En is het misschien in de loopgraaf gebruikt. Ik zit hier in de loopgraaf. Dat is deze. Dus eigenlijk een kommetje. Maar dat is dus een zigzaggende lijn geweest. He, mansdiep. En daar zit een hele hoop ijzerdraad in.
En dat ijzerdraad, dat heeft gefunctioneerd om paaltjes vast te houden. Dus vandaar die lusjes ijzerdraad erin. En die palen die hebben hier ingestaan. En het ijzerdraad eroverheen. Om de planken die erachter hebben gezeten, om die vast te houden, zodat ze niet naar binnen klappen tijdens beschietingen. Het schooljaar is nu ruim 2 weken onderweg. In 2013 waren er nog 58.000 studenten uit het buitenland. Vorig jaar was het al 122.000. In Arnhem zijn het er 1500. We staan hier voor de Arnhem Business School. Die heeft een community, die is 3 jaar geleden gestart. En zo'n community kun je zien als een soort studentenvereniging. Zonder ontgroeningen en dat soort dingen, maar wel een plek waar nieuwe buitenlandse studenten zich kunnen manifesteren en dingen kunnen vragen met elkaar, dingen kunnen uitzoeken. En wij zijn eens benieuwd, hoe gaat het met die mensen? Waar zijn ze precies? Wie is hun begeleiding? En vooral, wat vinden ze van Arnhem? En wat vindt Arnhem van hen? Ja, Arnhem Business School is inderdaad zijn eigen groep begonnen. Dat houdt in dat we nu bijvoorbeeld sportevents hebben, dat we filmevents hebben, we hebben workshops die we krijgen. Bijvoorbeeld over hoe gebruik je LinkedIn, hoe ga je netwerken. Dus iedereen kan aanhaken, het is open voor iedereen. En het is wel allemaal in het Engels, dus ook de buitenlandse studenten haken aan. Arnhem Business School provides me with a great international environment. So I like it so much. Kunstwerkplaats KW37 verhuist van Schuitgraaf naar Presikhaaf. Ster van Kooten vroeg aan Dianne van Engelen, bewoonster van het eerste uur, waarom de kunstwerkplaats moet verhuizen. Op de plek waar wij nu zitten in Schuitgraaf gaan 400 woningen gebouwd worden. En dat staat nu ingepland voor de komende jaren. Dus daarom moesten wij daar weg. Ja, dat was wel een beetje onverwacht. We hadden natuurlijk een soort van verlenging gekregen van ons contract. En dat stond toentertijd gepland tot 2020. En we zitten nu in 2018. Dus dat was even wat eerder dan waar wij rekening mee hebben gehouden. De straatnaam is nog een beetje onbekend. Maas of Marsdiep of de Merwedestraat. Eemslaan. Het adres moet nog bepaald worden. Maar in ieder geval Presikhaaf. De gemeente heeft zijn uiterste best gedaan om ons op een noodvoorziening te brengen. Nadat we een aantal locaties onderzocht hadden voor de tijdelijkheid, kwam deze plek er eigenlijk uit. En ik denk dat de gemeente zich behoorlijk heeft ingespannen om dit in een korte termijn voor elkaar te krijgen. Er was een motie ingediend door de politiek om de kunstwerkplaats te behouden voor Arnhem. Die motie is eigenlijk voltallig aangenomen door de gemeenteraad. Dus toen kwam er uit dat er eigenlijk naar een permanente plek gezocht moest worden. Maar dat kon in die korte termijn van de bouw die ze in Schuitgraaf willen gaan plegen. Tot wij zeg maar die weer naar een nieuwe plek zouden kunnen gaan. Die termijn die zou te kort zijn voor een permanente plek. Want daar is iets meer onderzoek voor nodig. Het zwemseizoen van openluchtzwembad Klarenbeek sluit zondag 16 september. Dit seizoen wordt afgesloten met een bezoekersrecord. Bijna 100.000 mensen maakten dit jaar gebruik van het bad. Ondanks dit record kende openluchtzwembad Klarenbeek dit seizoen ook een dieptepunt. 2 badmeesters zijn er afgelopen juli mishandeld. Verslaggever Marjan Krebas wilde weten hoe het inmiddels met ze is. Nou, het gaat in omstandigheden heel goed. Het is natuurlijk letterlijk en figuurlijk een flinke klap uitgedeeld. Daar zijn we allemaal van ons te boven geweest. Maar het team, de badmeesters, ja, wij ook als bestuur, ik denk dat we met elkaar allemaal heel goed hebben kunnen handelen, om maar zo te zeggen. Met dank bovenal aan justitie die dat erg goed heeft opgepakt en waar we heel dankbaar voor zijn. Zijn alle daders inmiddels gepakt? Nou, er zijn al redelijk vlot 4 verdachten opgepakt en in voorarrest gezet. Daarvan zitten er nog 2 vast en in de loop van de herfst is de zitting. Dan zullen ze worden voorgeleid. Ondanks deze mishandeling blijven badgasten nog steeds graag komen. Ik ben vandaag voor de 107e keer aan het zwemmen. Voor mij is het lekker bewegen na het eind van de dag of aan het eind van het werk, zeg maar. Gaan zwemmen of op een vrije dag lekker een poosje zwemmen. En mensen ontmoeten ook, maar ik knap er altijd van op. De Arnhemse zangeres Sylvana Siki is op zoek naar zangers en zangeressen voor een fusioncore. En het mooie is, iedereen kan meedoen, dus jij ook. De vraag blijft, waarom wil ze eigenlijk een koor starten en wat is zo'n fusioncore eigenlijk?
Nou, het is geïnspireerd op de films van Whoopi Goldberg, een Sister Act. Het koor wat ik in Engeland ben begonnen 9 jaar geleden was daar ook op geïnspireerd. Want ik vind het zo leuk om mensen samen te brengen en te laten zingen. Maar dan wel op een hele luchtige manier. Dus niet die druk van je moet noten kunnen lezen, je moet een dansje doen, je moet dit, je moet dat. Nee, we komen bij elkaar, we gaan lekker zingen. Als het werkt, helemaal goed. Werkt het niet, helemaal goed. Het gaat echt om het samen. Samen zingen. Of het nou goed klinkt, ja, oké, dat is een extra bonus. Weet jij of de Arnhemmers wel bereid zijn om te gaan zingen met elkaar? Daar gaan we achter komen. Dus op 16 oktober is de eerste bijeenkomst en mensen kunnen gewoon komen. We rijden mee met de Blauwe Tomaat. Dat is een SRV-wagen die gezond eten aan de man brengt. Voor mensen met een kleinere portemonnee. En we rijden nu mee met de chauffeur Robert. Ja, hoe is het nou om in zo'n wagen te rijden? Nou, het is anders dan de vrachtwagen. Ik ben 35 jaar vrachtwagenchauffeur geweest. Maar dit werk is natuurlijk heel anders. Maar het bevalt mij goed. Op deze manier ben ik toch weer actief in de samenleving, zeg maar. En dat vind ik fijn om te doen. En u rijdt nu 3 weken. Heeft u al positieve reacties gehad? Ja, dat gaat heel goed. En wat heel leuk is, omdat wij een terrasje hebben... Ik moet even remmen. Omdat wij een terrasje hebben, komen de mensen ook om te praten en zo. En die sociale samenhang, die vind ik heel leuk dat wij die ook kunnen bieden. En, waar gaan we precies naartoe? Wij gaan naar de Grote Wetering, naar Multifunctioneel Centrum De Wetering. Wij hebben een mooie samenwerking met de Stokhorst in Goessen. En zij zijn een fruitteler en verkopen ook groenten en fruit. En samen met hun kopen we in en kunnen we het weer tegen een mooie prijs verkopen. Samen met mij zijn ze dus op zoek naar de buitenbeentjes, omdat zij het ook een mooi initiatief vinden. Hoe bent u eigenlijk op dit idee gekomen om zo'n SRV-wagen weer te laten rijden? Ja, de SRV-wagen heeft natuurlijk enorme nostalgische waarde. En dat eigenlijk overal waar we komen, reageren mensen daarop. Nou, eigenlijk is het ons doel om alle Arnhemmers aan boord te krijgen. En wij, bijvoorbeeld in de Geitenkamp, door het hoogteverschil zijn heel veel mensen minder mobiel, kunnen minder goed naar de supermarkt, dus die willen we graag bedienen. Nou, in het Duifje, dat is, er zijn geen supermarkten, of de mensen niet heel erg dichtbij. Dus dat vinden we ook heel erg interessant, om echt mensen te helpen die minder toegang hebben tot gezond voedsel. En daar hoort een krappe beurs ook bij. Loes, we zijn nu op locatie de Geitenkamp. Wat, ja. Wat gaat er hier gebeuren? Nou, eigenlijk al een heleboel, zoals je hoort. We gaan hier sowieso onze producten verkopen. Maar we hebben ook een gezellig terrasje buiten gezet. Er is hier een activiteit voor de kinderen uit de wijk. En de moeders die komen hier gezellig zitten, boodschappen doen en drukte van belang. In Park Sonsbeek was donderdag een conferentie over de toekomst van het park. De vrienden van Sonsbeek hebben gesproken over duurzaamheid. Politici en andere deelnemende partijen waren erbij. Voor veel Arnhemmers is het park van groot belang. Wat houdt deze conferentie precies in? Sonsbeek was in 2012 uitgeroepen tot de mooiste openbare ruimte van Nederland. Dus dat is een park waar we heel trots op moeten zijn. Maar het wordt door heel veel mensen gebruikt en ook voor evenementen. Maar we moeten dus een goede balans gaan vinden tussen gebruik voor evenementen, kunnen genieten. Ja, bij een evenement kun je ook genieten. Maar ook de mensen die rust zoeken. Maar vooral ook, hoe kunnen we het park doorgeven aan de volgende generaties? Hoe vind je die balans? Hoe vind je die balans? En dat is het onderwerp waar we vanmiddag met elkaar over in gesprek gaan. En ik ben heel blij met een grote opkomst. Dan zie je dat Sonsbeek beleefd wordt als een park van ons allemaal. En dat is ook zo. Tijdens de conferentie kwam duidelijk het spanningsveld tussen duurzaamheid en recreatie naar voren. Hoe gaat u daarmee om? Ik vind het op een goede manier spannend, omdat het mooie van het Sonsbeekpark is dat het ook gebruikt wordt. Dus dat er zoveel mogelijk mensen van kunnen genieten. En ik denk dat de meeste mensen het ook met een hele goede intentie doen. Je hebt alleen een park wat ongeveer de bomen nu 200 jaar oud beginnen te worden. En wat moeilijker met al die recreatiedruk zou kunnen omgaan. En ik denk dat het de uitdaging is. En ik ben ook zeker vol vertrouwen dat het lukt dat we samen met de gebruiker van het park naar een nieuwe manier van het Sonsbeek genieten kunnen komen. Waar de bomen en het groen gespaard blijven en de gebruikers nog steeds kunnen genieten van de prachtige parken.
Arnhemmers mochten woensdag met de plaatselijke politiek in gesprek. Onderwerpen als werk, zorg en onderwijs passeerden de revue. Ongeveer 200 burgers zijn hierop afgekomen. In het werkveld waar ik in zit zie je heel vaak dat informele informatie, dus de straatinformatie, niet goed doorgecommuniceerd wordt naar organisaties. Waardoor heel veel mensen niet recht hebben op de dingen die de organisaties aanbieden. We zijn actief in de jeugdhulpverlening in Arnhem, vooral gericht op de wijk Malburgen. Daarnaast komen ook jongeren vanuit allerlei andere wijken als Prees Kaaf naar ons toe. En we wilden mee gaan praten over de verkiezingen. Wat wij belangrijk vinden is dat we gaan kijken van wie kan die mensen het beste helpen, op wat voor manier. Er wordt ook veel gesproken over mensen met problemen, jongeren met problemen. Denk aan schoolverlaters, maar er is ook een hele grote doelgroep die niet in beeld is. En dat is de doelgroep die je juist wil bereiken. Want die komen in beeld als het te laat is. Nou, wij zijn een huurdersvereniging in oprichting voor alle woonwagenbewoners en Sinti's in Arnhem. En wij maken ons hard om nieuwe staanplaatsen te kunnen realiseren. Daar hebben wij echt heel veel vraag naar. Dat is ook echt nodig, vooral voor onze jongeren. Zijn jullie ook voldoende gehoord vanavond? Ja, zeker zijn we voldoende gehoord. Ja, met alle opzichten ook wel. Ook voor dat wij de jongeren van onszelf dan willen helpen aan een baan en dat soort dingen. En dat we dus zelf laten werken wat hun willen. Ja. En dat ze daar in de toekomst ook voor hun eigen verder kunnen gaan. Ja. Datgene wat de burgers hebben ingebracht, wordt verwerkt in een advies aan de raad. Het is vandaag National Coming Out Day. En dat betekent dat homo's vandaag specifiek op deze dag uit de kast kunnen komen. Wij vroegen de mensen op straat wat zij daar nou van vinden. Dat het normaal is. In mijn vriendengroep zit er ook veel. Heb je ook mensen die dat hebben. Dus voor mij is het niet echt iets geks of zo. Ik ben er meer gewoon iets wat altijd om me heen gebeurd is. Het is vandaag namelijk Nationale Coming Out Day. Dus ik ben benieuwd wat u daarvan vindt. Nou, ik ben zelf uit de kast gekomen een paar jaar geleden. Dus ik vind het op zich wel belangrijk. Op Coming Out Day? Niet op Coming Out Day, nee. Toen wist ik er nog niet van, dus nee. Maar ik vind het wel heel belangrijk, ja. En waarom vindt u dat dan zo belangrijk? Omdat iedereen zich eigenlijk veilig zou moeten voelen, altijd. En ik zou het zielig vinden als mensen zich niet durf zijn wie ze zijn, eigenlijk. Dat vind ik zielig. Nou, het is vandaag Nationale Coming Out Day, dus ik ben benieuwd, wat vind jij van homo's? Ik vind dat het gewoon kan. Ik heb er niks tegen, ik vind ze juist grappig. Hoezo vind je ze wel grappig dan? Ja, zie ik, ze hebben goede smaak. Daar kan je gewoon mee lachen. Omdat ze op jongens vallen, hebben ze goede smaak? Ja, mijn neef die is ook homo en die hield altijd dezelfde schoenen als mij met glitters en zo. Nationale Coming Out Day is de dag dat homo's uit de kast kunnen komen. Nou, dus ik ben geen homo. Nee, maar dan kan ik u nog wel vragen wat u ervan vindt. Ik ben zelf, even vooropstellen, ik ben zelf gewoon hetero. Maar ik vind het wel goed dat ik denk dat het wel goed is, denk ik. En waarom? Vooral voor die mensen zelf. Ja, vooral voor die waarom, mensen zelf. Waarom dan? Dat het goed is voor die mensen zelf, denk ik. En waarom is dat dan juist zo goed? Ja, dat kan je beter aan hun vragen. Ik ben zelf geen homo, dus dan kan ik dat zelf niet weten, denk ik. En hoe reageerden andere mensen daarop dan toen jij uit de kast kwam? Heel positief. Ik zei het eerst tegen mijn moeder. En zij reageerde eigenlijk heel erg positief. En verder iedereen op school ook altijd eigenlijk heel positief. Maar hoe vertel je dan zoiets? Ik moest heel hard huilen eerst, want ik was 12. Dus ik voelde me echt heel erg, ik weet niet eigenlijk hoe ik me voelde. Ik voelde me wel best slecht erover, omdat je toch niet weet hoe iemand erop reageert. Maar uiteindelijk was ze er gewoon blij mee en positief over. Dus dan zeg je gewoon ja. Ik ben eigenlijk homo en eigenlijk kon ze er alleen maar over lachen en zei ze, ja, dat wisten we al lang. En stel je komt erachter dat bijvoorbeeld een andere vrouw verliefd is op jou, wat zou jij dan doen? Dat is een goede vraag. Ik zou me gevleid voelen, maar ja, ik val zelf niet op vrouwen, dus ik denk dat ik dat zou duidelijk maken. En hoe dan? Door te zeggen dat ik niet op vrouwen val. Ja, ik denk gewoon zo eigenlijk. Ja. En stel dat er een andere jongen op jou verliefd is, wat zou jij dan doen? Zo ver mogelijk uit de buurt ervan blijven.
Nee, dat weet ik eigenlijk niet. Dat is nog nooit voorgekomen. Dus, en dat wil ik ook graag zo houden eigenlijk. Ik zou gewoon zeggen dat ik niks met haar wil, maar ik zou het niet erg vinden. En hoe zou je dat zeggen dan? Ja, gewoon sorry, ik vind je niet leuk. In Molenbeke zijn 24 platte daken van beplanting voorzien in het kader van Arnhem Klimaatbestendig. We zijn bezig met de groenactie, buurtgroenactie Molenbeke Groene Daken. En daarin proberen we de buurt te vergroenen op de daken met sedumplanten. U heeft sedum op uw dak gelegd vanmiddag. Waarom doet u dat? Nou, ik doe dat in de eerste plaats omdat ik het ontzettend mooi vind. En in de tweede plaats omdat het regen opvangt. Hè. Als het heel hard regent, dat het een deel, dat het voorkomt dat het in het riool komt. Nou ja, en het is een stukje natuur. Ik heb net, zie je al de wespen en de bijen boven de sedum vlieren. Hartstikke leuk. Heeft u een milieu-ecologische reden dat u dit doet? Nou, dat is één van de redenen. Ik vind het, dat zijn vijf soorten, verschillende soorten planten. Die gaan ook bloeien. Dat vind ik mooi. En dat is voor de natuur in de stad is dat natuurlijk hartstikke leuk en goed. Arnhem heeft een nieuw reisbureau, het Groene Hert. RTV Arnhem zoekt uit wat dat is en wat we ermee kunnen. Ik sta hier aan het begin van het Sonsbeekpark. Natuurlijk een welbekende plek. Maar het schijnt dat je hier ook naartoe kunt reizen met een reisbureau. Dus ik ga eens op zoek naar die boswachter die mij daar alles over kan vertellen. Arnhem heeft een nieuw initiatief inderdaad, het Groene Hert. En eigenlijk zijn dat al die leuke plekjes in het groen in Arnhem, waar er zoveel van zijn, die net even iets op te lichten. Net even iets op te lichten, wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, er zijn zoveel leuke dingen waar je bijna een soort vakantiegevoel van kan krijgen. Dus je kan op de fiets door Arnhem heen fietsen en eigenlijk een kleine tocht door Europa heen maken. Het heuvelachtige wat een beetje op het Schotse landschap lijkt. Je hebt de moerasweides, dan ben je weer een beetje in het noorden van Italië. En dan heb je Immerlo, dan krijg je een beetje dat dijkenlandschap. Dat doet toch wel weer een beetje Frans denken. Dus ja, je kan echt alle landen kan je wel terugvinden. De natuurbeleving in alle landen. Coehoorn Centraal kan door nadat de gemeenteraad haar vertrouwen heeft gesteld in het burgerinitiatief voor creatieve herontwikkeling. Coehoorn Centraal heeft tot doel het bevorderen en zichtbaar maken van ondernemerschap in de creatieve sector in Arnhem. We spraken met Paul de Bruin, mede-initiatiefnemer. Nou, wat we heel belangrijk vinden is natuurlijk dat wat tot stand is gekomen, dat doorontwikkeld wordt. Dat wil niet zeggen dat alles hetzelfde moet blijven. Dat kan gewoon niet in stedelijke ontwikkeling en al helemaal niet op zo'n cruciale plek als hier bij het station. Maar we hebben een groenfunctie hier, een park. Nou, daarvan zouden we graag willen dat daar wel een deel van behouden blijft. Zo substantieel dat je het nog wel een parkje kunt noemen en dat het niet een plantsoentje wordt. Daarnaast zijn we heel erg in om projecten hier naartoe te halen die ook iets met het gebied willen. Hè? Dus er moet bebouwing plaatsvinden. Dat kan gewoon niet anders. We kunnen het park niet helemaal zo laten zoals het is. Maar dat betekent dat we graag projecten hier naartoe zouden willen halen die ook iets met het gebied hebben, iets met het gebied doen, die interacteren met het gebied, waardoor het gebied verder verlevendig wordt. Het RTV Arnhem jaaroverzicht.